De liefde voor het loonskip en de zorg van je band. Dat alles om je tafel. Want hoe ging je om met de haat-liefde-verhouding met het heiteloon? Schroester Rudy Wester die jou ter een lezing hoor. En ja, er staan te min kei in de grijde, vindt Joris Collier. En hij wil ze vervangen door nekende vrouwlie. Hartstikke logisch, toch? Goeie, dit is bient op de dij dat het Nijs beheerske waard door het Prader Willyhoes in Moenijn. Personeel en oud-medewerkers beschuldigen de directeur van mishandeling en intimidatie van de cliënten. Het straffen mij het aannemen van eten, maar ik het echt cinnamon opzetten bij het gezicht pakken en dan echt cinnamon op, brillen van de holle slaan en nou ja, er zijn te volle, te bizarre voorbeelden te noemen. Dan kijk ik wel een oeren terug in. Ja, Wilfried Kerstens, u bent de vader van Vita, een van de bewoners van het Prader Willyhuis. We hebben het even ondertiteld voor u, zodat u dat kunt lezen. Fijn. U komt uit Amsterdam, hè, dus dat doen we u niet aan. Het was al een heftige dag voor u. Mm-hmm. Deze mevrouw die zegt schokkende zaken over het gebouw waar uw dochter woont en leeft en slaapt. Ja, en slaapt. Ja. En wat? En heel gelukkig leeft. Ja, ik hoor dit aan. En ja, het is alsof ik een soort slechte film zie. Ik herken mij daar totaal niet in wat zij vertelt over het Prader Willyhuis. Het is een totaal andere beleving van de gang van zaken daar dan ik heb. Ja, maar het is niet zo van er wordt een verkeerde pleister opgeplakt. Het gaat over echt mishandelingen. U weet daar niks van? Ik weet daar niks van, nee. En nooit wat over gehoord? Nooit wat over gehoord. En als dat inderdaad zou spelen, dan zou ik het weten. Ja. En waarom zeg ik dat? Mijn dochter Vita, die daar woont, die vertelt mij alles. En die is niet bang, die wordt niet onder druk gezet. Ik zou dat weten. Ja. Laten we het even over uw dochter hebben, Vita. Ja. Want het Prader-Willy-syndroom is bij een heleboel mensen niet bekend. Klopt. Komt gelukkig niet heel veel voor. Nee. Kunt u omschrijven waar uw dochter aan lijdt? Ja, nou in het heel kort, het is een chromosomale afwijking. Belangrijkste kenmerken zijn 2 dingen. Prader-Willy-kinderen hebben een ongebreidelde vraatzucht, dus ze willen altijd eten. Jij en ik hebben op een gegeven moment een signaal van, nou nu is genoeg, ik stop. Bij die kinderen is dat niet het geval. Een mogelijk nog groter probleem is de gedragsproblematiek. Dus driftbuien, koppigheid. Uw dochter dus ook? Mijn dochter Kunt u omschrijven hoe dat ging voordat ze daar was? Ja, dat kan. Vanuit het niets enorm boos worden. Met stoelen smijten, schreeuwen, deuren slaan. Totaal onbereikbaar. Ja. Vita ging dan ook echt helemaal in zichzelf. En ze is daar nu een jaar, hè? Ze is daar voor de zomervakantie gekomen, ruim een jaar later. Ja. En hoe is het nu met haar dan? Het gaat nu prima met haar. Zij heeft eigenlijk geen driftbuien meer. Nee. En ook zij komt om de week thuis bij ons in Amsterdam. Dat zijn, elk weekend is een feest. Ja. Ze is heel ontspannen, relaxed. Ze heeft geen driftbuien. Ze is goed aanspreekbaar. Ja. En ze is tevreden. En dat staat haaks op de verhalen die wij dus binnengekregen hebben van 3 onafhankelijke mensen die daar hebben gewerkt of nog werken. We hebben ook het rapport van de inspectie van de gezondheidszorg. Die zegt, geboden zorg voldoet vrijwel niet aan de normen en is zeer risicovol in het onderzoek terwijl uw kind daar was. Ja. En we kunnen nog even kijken naar wat nog meer de klachten zijn van, en vooral over de directeur. Ja, daar wordt over gesproken. Ja. Hij wies ik altijd nog het uitdagen. Dus ik altijd probeer je lulk te krijgen. Oh. Maar als ze dan lulk wien, dan krijgen ze weer straf. Hij gooide orenbewenners in het zwembad met cliënten al aan. Zetten ze boetendel dat ze blauw aanran. Vervolgens werden ze dan in de hal gezet. Daar moesten ze zich met uitklaaien naar boven. Geen eten. Prader Willy syndroom, het alles met eten te maken. Geen eten naar boven naar de kamer. Zitten litten totdat het tijd is om aan bed te gaan. Als ze maar lief wien voor de eigenaar, dan wie de eigenaar ik goed voor hun. Ja. En daar dienen ze dus ik alles voor. Wien ze bang voor hem? Ja, dat denk ik wel. Ik wil bang voor hem. Want dan zal hij nog wel even zien laten wie de baas is. En zijn houding is van, ik zal ze eronder krijgen. Ze gaan luisteren. Ik ga ze breken, ik ga ze eronder krijgen. Dat zijn woorden die hij gebruikt. En vreeg je me net waarom, want ik vind het ziek. Ik vind het net normaal. Ja, dit is heftig. Wat denkt u eigenlijk? Wat denk je als je dit jaren? Als je dit zeggen? Ja, ik denk altijd, mensen zullen niet liegen op de televisie als ze hun verhaal vertellen. Want het moet te checken zijn.
En aan de andere kant denk ik ook, dat geldt misschien voor sommige mensen, of voor sommige kinderen ook. Nou, maar lang niet voor alle. Maar goed, dit zijn mishandeling, intimidatie, iemand het water in gooien, mensen vaststepen aan een bureaustoel. Het zijn behoorlijke beschuldigingen. Ja. Liegen deze mensen allemaal? Liegen vind ik kan niet zeggen of ze liegen. Spreken ze de waarheid? Spreken ze de waarheid? Nee, ze spreken niet de waarheid, denk ik. Ik denk dat hier sprake is van rancune. Dat deze mensen helaas toch niet volledig geschikt waren voor hun taak die ze in het Prader-Willy-huis hadden. Prader-Willy-kinderen hebben enorm veel structuur nodig en duidelijkheid. Echt strakke regels. En dan gaat het niet over dat ze bang moeten zijn, maar ze moeten wel weten waar ze aan toe zijn. Ja, maar u gelooft dus niet wat deze mensen zeggen? Live of live, ik moet zeggen, opgenomen op tv, heel Nederland ziet dit? Ik ik kan het me niet voorstellen. En ook het rapport van onder andere de dat rapport dat inspectie, dat is, en ook het OM, wat zegt, er zijn misstanden. Dat gelooft u niet? Ook ik heb de meneer van het OM ook op het journaal gezien, zojuist. Duidelijk een bureaucraat die niet weet wat het syndroom inhoudt, die eigenlijk vanaf een afstand een oordeel velt over de geluiden. Het rapport ken ik uiteraard. Het is van 12 mei. Sindsdien is er heel veel gebeurd. Maar goed, wel een jaar lang, terwijl uw dochter daar zat, hè? Ja, klopt. Met die misstanden. Ja, u noemt het steeds misstanden, maar ik heb geen enkel signaal van dat soort misstanden gezien. Okay. En ik had het absoluut gezien. Ja, wij komen daar regelmatig. Ja. Wij hebben een aantal keren per week hebben wij contact met de directie. En ook de overige medewerkers over hoe het gaat met onze kinderen. Wij kunnen altijd bellen. Wij kunnen altijd een berichtje sturen, hoe gaat het? Als wat is, bel eens ons. Het is hele korte lijnen. Wij bespreken alles direct. Ja, want u zegt ook, mijn dochter zou het wel vertellen. Wij hebben hier een medewerker die zegt hoe ze het eigenlijk gedwongen worden om niks te zeggen. Wilt u daar even naar luisteren? Ja, natuurlijk. Die mensen worden zo geïnstrueerd als ze naar huis gaan. Dus dan kan je zeggen, goh, eindelijk, die mensen gaan een weekend naar huis toe. Wat zou je blij zijn? Maar ze krijgen vooraf een instructie van de eigenaren mee van, goh, als je dit zegt, dan volgt er dit. Als de ouders wel iets van argwaan hebben, dan zullen ze eigenlijk dat wel melden bij de eigenaren van, goh, mijn kind vertelt dit, hoe zit dat? Of ze vragen naar duidelijkheid, maar eigenlijk worden ze dan altijd weer met een verhaaltje afgescheept of wordt het verhaal ontkracht of ja, en dan worden ze eigenlijk weer met een ander verhaal weer naar huis gestuurd, waardoor ze denken van, nou, het klopt toch wel of het zal wel meevallen. Ja, en er wordt ook gezegd, als ze dan wel wat vertellen aan de ouders, dan krijgen ze een week lang geen eten, of in ieder geval geen warm eten meer, 's avonds. Dit is de methode, maar u zegt, ik geloof daar niet in. Mijn dochter zegt alles. Ik geloof daar niet in. Ik vind het al een beetje griezelig dat iemand zich in een schaduw laat filmen. Nou, ze is bang. Waarom? Voor wie? Voor de directeur. Voor de directeur. Is de directeur een mafioos? Ik bedoel, het is, ik vind het een heel vreemd verhaal. Mijn kind, nogmaals, de mensen die u aan het woord heeft gelaten, die hebben zeker hun verdiensten gehad. Zeker één dame heb ik gezien, die is altijd heel lief voor Vita geweest. Maar wij als ouders kennen onze kinderen het beste. Als ik ook maar één moment de indruk zou hebben dat mijn dochter bang zou zijn, of dingen niet zou vertellen omdat ze bang is voor de gevolgen. Dat zou toch kunnen? Dat zou kunnen. Want ook al is maar 10% waar van wat ik allemaal lees en gehoord heb. Dan zou ik zeggen, nou, daar wil ik mijn kind niet hebben. Nee, ik ook niet. Logisch. Maar mijn kind zou direct melden. Dat weet ik 100% zeker. En dan kan justitie zeggen van, ja nou, dan kunnen goedwillende ex-medewerkers zeggen van, ik had het geweten. Ja. Ik meen mij de autoriteit te kunnen verschaffen dat ik ben gewoon een deskundige op het gebied van Prader-Willi-syndroom. Samen met de andere ouders, namens wie ik eigenlijk ook spreek. Want dat wil ik wel even graag benadrukt zien. De andere ouders. Nou goed. Nee, maar dat is wel van belang, hè? Want u licht er hier een aantal punten uit. Terwijl eigenlijk 90% van de ouders vol lof en waardering is voor het Prader-Willi-huis. Ja. Oké. Nou, bedankt in ieder geval dat u uw verhaal wilde vertellen. We moeten helaas verder. Er wordt nog genoeg over verteld en geschreven, neem ik aan. Dat denk ik ook. En veel wijsheid hierin. Dank u. Ja, en dadelijk zijn wij verder. De laatste aflevering hoe de street die het Norma Miedema viert voor haar beste opvang. Krijgt ze nou een nieuw plakje? En ze waar krijgt ze dat plakje dan? Ja, nou naar de Horeman op tafel. Want hebben jou nou dus wel eens het gevoel dat je denkt, goh, die Frieske Grijde, die is eigenlijk wel heel erg leeg. En er staan vierste meer keiboeten. Nou, Joris Collier, kunstenaar, die toch dat wel. Ja, en u dacht van, daar moeten we wat aan doen, hè, met die koeien. Want wat is uw plan? We moeten een beetje aandacht besteden aan dat Friese groene wei. En dat is de bedoeling dat we dat
een beetje gaat een beetje verzorgen. Ja, maar u heeft een aparte manier. Ik ken trouwens van het Fries. Je heeft een aparte manier betocht om het te doen. Want je zet een vrouw in, nekende vrouw die het als co fungeren, Matte? Nou ja, we zullen topless dames in de wei hebben. En daar gaan we het schilderen. En dan we willen daar foto's van maken. En we willen een leuke reclame maken voor de wei en ook voor de dames. En dat... Is dit trouwens een mooi idee voor culturele haat, zit ik nog te denken? Oh, enig. Ik vind het ontzettend leuk. Ja? Ja, ik vind het... Friesland heeft iets speciaals met het koe. Ja? En dat groene wei is ook typisch Fries. Ja. En dat... en de laatste jaren... we zijn niet zo lief voor onze wei. En sommige vogels die verdwijnen. En... vooral met de koeien, hoe de koeien behandeld wordt. Dat is ook een vraag hoe dat in de toekomst zal komen. Zullen we even met u toestemmen kijken naar hoe dat eruit ziet als er een vrouw een voorbeeld? Ja, dat kunnen we zien. Hebben we van de media even bij zien. En Lietse Ben, hou de eitjes even dicht, want er is wat bleer te zien. Lekker, hè? Ja, dat is best lekker. Eigenlijk, de bosjes moeten een beetje vrij zijn eigenlijk. Hè? De bosjes zijn niet geschilderd. Die zijn niet zwart-wit. Die krijgen geen kleur? Nee, die krijgen geen kleur. Zijn de oranje ook niet bij koeien? Ja, maar goed, we houden het op deze naturele kleur. Voelt u zich al een beetje een koe? Ja, dat begin ik al een beetje te voelen, ja. Het voelt wel fijn, hoor. Ja? Ja, je voelt je toch eigenlijk wel gekleed, ook al sta je bloot. Ja. Mevrouw, je mag wel in de weiland gaan. Je bent klaar. Dankjewel. Ja, ze zit heerlijk te genieten. Is het een grote grap of is het echt? Het is wel echt, ja. Maar wat is het concept erachter dan? Nou, het concept is dat wij als mens zijn ook in de wei en daar kunnen we ook genieten van. En dat moeten we ook een beetje aandacht geven. Van, Ja, maar steen deze vrouw die nou, want jij wil er nog een oproep van vrouwen die in de... Graag, ja. Mooi idee. Ja, heel leuk idee voor anderen. Ja, voor oor. Ja. Oké. Ja. En dan steen dus in Friesland op één dag al je vrouwen in één keer bleed in de... Nou, we hadden gedacht dat het honderden vrouwen zou komen, maar dat is niet aan de orde. Hoeveel? We hebben een aantal vrouwen. Maar hoeveel is een aantal? 2? Nou, 6. 6, oké. Ja, dan vul je net echt maar een rijden. We willen heel graag meer vrouwen hebben. Ja. En dat zou wel heel leuk zijn. Dat wij gewoon een beetje vol zijn met vrouwen. Geschilderd als koeien. Ja, wij hebben even een enquête die in op redactie. En hebben we het onder vrouwen gevraagd. Die vonden het alleen maar wat een seksistisch idee. Nou ja, er is ook 1 stier erbij. En Waar is dat? Ik ben gewoon ook een stier. Ja, en ik kan niet helpen dat ik een stier ben. Jij bent de boel. Ja, ik ben over het in een andere afdeling. Maar, maar wat komt er nou uit, zeg maar? Want je wil foto's maken en een kalender. Maar wanneer is het voor jou nou een slagproject? Wanneer is het wat? Wanneer is het geslaagd voor u? Geslaagd? Ja, wanneer is het gelukt? Wanneer heeft u... Nou, als we dan zoveel vrouwen heeft, dat die mooie foto's. Ja. En dat we dat gewoon in een hele mooie kunstvorm gaat tonen. Voor Friesland, in een kalender. En wanneer? Nou, in de kalender moet in het nieuwjaar komen. Ja, want wanneer gaan ze op de foto? Nou, zaterdagochtend. Zaterdagochtend. We hebben iemand die, lekker in de kou. Nou, we hebben partytenten met warme chocolademelk. En we hebben een leuke sfeer. En we hebben ook, iedereen kreeg een gratis vliesteken erbij. Oké, dat is wel heel lief. Zo, dat zou wel heel lief zijn, hè? Ja. En mooie foto's. Ja. Nou, mensen kunnen zich dus, kunnen haar dus nog ommelden bij jou. Succes. Ja, succes. bij mij, ja. Leuk initiatief. Vooral die denken, doffe, nou, kinderen. Ja, voor de laatste keer deze week dan gaan we ook nog eens even naar Norma's Universum. Want naar die alles verwoestende bron van juni dit jaar heeft ze een nijplakje vond voor haar bistopvang. Ja, we douchen samen. Douchen together, maar in kou? Ja, dat is reuze gezellig.
En het is ook een meisje, dus die vindt het ook heerlijk om even wat te tutten. Ik heb die beesten allemaal en die kinderen ergens anders terecht. Dus ja, ik heb ervoor gekozen. Nou, daar krijg je natuurlijk heel veel liefde van. Ik bedoel, ik zou me liever door het vechten dan dat die beesten nooit weer weg gaan. Bij de bistenopvang van Norma Mierdema onder Rijp in Verwert had van de middag een grote brandwest. En ik had allemaal beesten eruit gaan halen, achter elkaar door. Wat ik eruit kon krijgen, heb ik eruit gehaald. Wat ik er niet uit heb kunnen krijgen, is dood. Eet me goed zo! 1, 2, hoppa, kijk. Kijk. Hop. Ja, we gaan naar de nieuwe plek. Ja! Kom op, jongens. Boeske, baboes. Het is fantastisch. Het is niet te bevatten. Het is groot, ruimte, afgelegen. Ik heb last van niemand en niemand heeft last van mij, nog belangrijker. Dus ja, ik ben er hartstikke blij mee. Een officiële keuken? Ja, een echte keuken. Er zit zelfs een afwasmachine in. En een afzuigkap. Dat heb ik nog nooit gehad voor mijn leven. En cv, dus het is hier ook nog wauw. Leuk, hè? Wist de vogels even zien? Dat is leuk. Dat is al wat Erik. Ja, dit is het gedeelte voor de vogels, hè? Leuk, hè? Hey, poppies! Is dit enig? Dus het is nog steeds in overlevingsmodus? Nou, het begint nou minder te worden, daarom word ik ook zo moe. Ja. Dat ik nou echt die adrenaline die zakt weg. Dus maar goed, het is nou de dingen mooi maken, gezellig maken, leuk maken, weer een beetje mijn eigen maken. En dan proberen weer wat te slapen en wat tot rust te komen. Ja. Maar het is wel heel eng hoor, om weer een deur dicht te doen. Hoe bedoelst? De deuren moeten weer dicht straks. Hè. Dan, dat gevoel, ik heb natuurlijk nou... Ik heb wel een trauma oplopen met brand natuurlijk. Dat is wel een van de ergste dingen die ik ooit meemaakt heb. Dus daar hebben we ook rekening mee houden met verbouwen. Dat alles makkelijk open kan en dat alles er makkelijk uit kan. Rookmelders, brandmelders, hittemelders. Nou ja, dus... ja, een nieuw bestaan opbouwen met z'n allen. Succes. Dank je. Ja, en de ark is nog net vol, want ze hebben genoeg rond daar. Ja, het langste uit Friesland, daar zullen we het nou over hebben. Want een soort Friesen om Utens die leien daaronder, zei ex-krooster Rudy Wester. Ze is bijna in Ljouwert en jarenlang literek criticus wezen van onder andere Trouw, Vrij Nederland en Opzij. En ja, had ik dan steeds het leien onder dat langste om bijna naar Friesland te gaan, wat moet je daar dan verstaan eigenlijk? Ja, het is moeilijk te omschrijven, want het is inderdaad, nou ja, het is het gevoel van Slauerhof. Waar ik vanavond om 8 uur in de Dorpskerk in Huizum de Slauerhoflezing over ga houden. En er is nog ronde? En er is nog, dat weet ik eigenlijk niet. Nee, dus, maar iedereen is van harte welkom natuurlijk. Dus, Slauerhof is evenals ik geboren en getogen in Leeuwarden. En Slauerhof had, evenals ik, had zijn diploma nog niet binnen of woon richting Amsterdam. En ook zo nu en dan wel teruggekomen, maar dan weer denken als je terugkwam, want dat is het nadeel. Slauerhof reist heel veel. Ik heb heel veel in mijn leven gereisd. Als je dan met andere ogen weer naar je geboorteplaats kijkt, zullen we maar zeggen, dan ziet het er allemaal heel klein uit natuurlijk. Heb je dan net een beetje je neus op? Nee, dat is het helemaal niet. Want dat is dus weer dat langste, dat verlangen naar. Het is ook een geborgenheid natuurlijk. Je hebt er een gelukkige jeugd doorgebracht.
Het is een geborgen gemeenschap. Ik bedoel, in Amsterdam zal niemand aan mij vragen van wie ben je er eentje. Nee, ja. Maar dat vragen ze wel in Friesland. Dus het is een geborgen gemeenschap. Het is een haat-liefdeverhouding. Het is een haat-liefdeverhouding. Ja. Als je er bent, want ik heb in 2012 en 2013 weer in Leeuwarden gewoond. Wat heel raar was, na 50 jaar ongeveer weer. Want er is heel veel veranderd in Leeuwarden en vooral wel ten goede, moet ik zeggen hoor. Dus het is in elk geval een grotere stad geworden en met meer allure dan het in 1962 was toen ik daaruit wegging. Maar er zitten wel verschillen tussen, hè? Want het hele onjoen van de haat en het lelijke eigenlijk van Friesland is dat het veroordeelt en de mooie giet. We hebben bezocht omdat in een clip even Geert Vets een keer er even een keer daarna wel even omschreeuwen wat je erbij vielen. Ja. Zullen we dat even doen? Prima. Ja, aan de ene kant het romantische beeld van Kei in de Grijde en het ijsziekje. En toch echt Friesland moderniseert. En dat is toch echt heel normaal. Maar waar wil het dan voor jou? Dat is heel normaal, maar, en ook goed natuurlijk. Friesland moet ook moderniseren. Ik bedoel, het is niet de rijkste provincie van Nederland, zullen we maar zeggen. De werkloosheid is vrij hoog en mensen trekken, ik ben er zelf eentje van, maar mensen trekken weg zodra ze een diploma hebben naar het Westen om daar werk te vinden. Is dat goed trouwens? Is dat nedig? Nee hoor, je kunt ook net zo goed blijven. En dat doen er ook heel veel natuurlijk. Hè. Er zijn 30.000 studenten in Leeuwarden, dus die gaan niet allemaal weg. Nee, gelukkig net. Nee, maar gelukkig aan de andere kant steeds jou ook, Slauerhof, het de vrouwtjoen, het soort leert. Jou het de vrouwtjoen en Frankrijk zitten. Ja. Komen we omschreeuwen mooi in het bidboek van culturele haatstad. Ja. Ben je dan rieker als mens, als zeg maar, miem die dat net dien had? Ja, rijker, het is maar wat je bedoelt natuurlijk. Hè? Rijker niet qua emotie of als mens of wat dan ook. Je kunt alleen wel meer met afstand zien dat als je in Friesland blijft, en dat is natuurlijk ook heel goed, en je vindt werk en weet ik wat. Wat ik zei, het is een aangename gemeenschap. Het is een aardige gemeenschap. Het zijn gastvrije mensen. Maar het heeft ook... want het bidboek gaat niet over meanskip, wat steeds gezegd wordt. Hè, van wij Friesen helpen elkaar allemaal zo leuk. Het gaat vooral in 2018 naar een iepen meanskip. Dus gooi open die ramen en deuren. Amsterdammers. Ook voor de ander. Leer de taal. Niet alleen voor de Nederlander, maar ook voor de buitenlanders natuurlijk. Want Friesland heeft heel veel moois te bieden. Ja. Hoe prikkel je Joen? Want dat is de bedoeling, hè? Een beetje prikkelen daar. Komt dat goed? Ja, ik hoop niet dat ze met hooivorken staan op te wachten. Maar ik kijk toch ook met een kritische blik naar Friesland. In die zin dat bijvoorbeeld als er weer iemand bij Leeuwarden 2018 benoemd wordt, is de eerste vraag, dan staat me meteen te piepen in de pers, is hij wel Fries, hij of zij? Of de kunstenaar, als er kunstenaars aan te pas komen, is hij of zij wel Fries? Dat is niet een goede vraag. De vraag is, want de culturele hoofdstad is echt een enorm project. Het zijn de culturele Olympische Spelen. Het is niet niks. De vraag moet zijn, is hij of zij geschikt voor die functie, voor dat zware werk dat hem of haar te wachten staat? En niet, is hij Fries genoeg? Okay. Nou, duidelijk. Ik zou zeggen, scoort de boel lekker op, Joen. Dat gaan we lekker doen. Heren, ik tegen dank en sterkte en succes de komende tijd. Dankjewel. Daar sneun maar al die vrouwen in de grijden. Dit wie bent, ik wens je nog een hele mooie Joen verder. Pas voor de mond zitten. Oh, ik zie het even op. Man, iemand! Is Jelko van de Wiel nou vol? Of toch net vastzitten van SC Heerenveen? De ene, van het Inommers. Oh, ja, van het die ding, van die... van Den Haag. Ja. Wat leuk. Ja. Oh.